Voor een vrachtwagenchauffeur als Jan Reinsma is het belangrijk om de gevaren van een derde hoeken te beseffen. Maar ook andere verkeersdeelnemers moeten er ervan bewust wezen, vindt hij. Het zou heel mooi zijn dat gewoon iedereen eens een keer een dag meekoopt op een vrachtauto om even de gevaren en alles even te zien. Er zijn een soort mensen die er nooit in een vrachtauto zitten. En dan is het best wel eens even een goede zaak. Op initiatief van transportbedrijf Koiker Groep komt er een spiegel-afstelplak bij een tankstation in Grauw. Dus dan kan ik mooi zien dat het vak er mooi in zit. Nou, vak 1, de grote spiegel. Vak 2, nou, dat is de derde hoekspiegel. Vak 3, de trottoirspiegel. En vak 4, dat is de spiegel die het recht voor de auto zit en een puntje van de zijde. Het initiatief sluit om bij de campagne van de provincie om het verkeer veiliger te maken. Die betellen dan ik mooi onder het plak en deputaire poepjes iepenen het van de midje. Vroeger dat we een derde hoekongeluk gebeurde gewoon heel vaak. En als het nou gebeurt is het echt een bijzonderheid, dus het helpt al enorm. Het plak is toegankelijk voor alle vrachtwagenchauffeurs. Er moeten nog meer van zulke afstelplakken komen, vindt de chauffeursvereniging. Meer transportbedrijven die hebben het wel, ja. Dit is net de eerste, maar dit is wel heel mooi. En dit is echt bij een tankstation, waar vrachtauto's komen. Dus dit zijn wel de mooie plakken daarvoor. En bij chauffeurscafés, het komt wel steeds meer. Dit is de eerste net, maar het is wel een heel mooi initiatief. Maar als het de veiligheidsaf verbetert, dan hielden ze direct wel eerder komen mochten. Eigenlijk wel, maar ja, toen in 1989 gebeurde dat verschrikkelijke ongeluk in Ljout. En daar is de boel mee onder rol gegaan. Sindsdien doen wij dit ook. Dit veilig verkeersproject. In 1994 ging dan alles klaar. Maar door dat ongeluk, dus er moet blijkbaar eerst iets gebeuren voordat ze er echt mee bezig gaan. Intussen zijn er al heel wat campagnes west om de derde hoeken heen. Hoe meer had je erom doen en hoe meer campagnes er binnen, hoe beter het is natuurlijk.